Leon Visser die zit bij ons namens Visit Flevoland. En wat is er allemaal te doen dit weekend in de provincie? Leon zet het op een rij. Goedemiddag. Goedemiddag. Ja, waar gaan we mee beginnen? Ja, het thema van dit weekend is natuurlijk Bevrijdingsdag en dodenherdenking. En daar zijn natuurlijk heel veel activiteiten. De herdenkingsconcerten en de bevrijdingsfestivals. Dus die ga ik ook niet noemen. Maar wil je iets anders gaan doen, heb ik een aantal leuke tips op een rijtje gezet. Mm-hmm. En dan begin ik eigenlijk met dodenherdenking. Staan we natuurlijk stil bij de doden van de verschillende oorlogen. En dan moeten we 2 minuten stil zijn. Maar op aanstaande zondag moet je 1,5 uur stil zijn als je meegaat op de stiltewandeling in het Horsterwold. Dat is een stiltegebied. Dat is ook een stiltegebied. Maar dit is echt specifiek een stiltewandeling met een boswachter. Dus een boswachter gaat wel mee. Maar het is echt de bedoeling dat je stil bent. En dat je echt gaat genieten van de natuur zonder met elkaar te gaan praten. Je hoeft hem eigenlijk alleen maar te volgen, de boswachter. Dat is het enige wat je moet doen. En ik denk niet dat iedereen het zomaar kan. Ik vind het vrij moeilijk, denk ik, om 1,5 uur lang mijn mond te houden. Maar het lijkt me wel best bijzonder eigenlijk om dat zo te doen. Dus, ik zeg niks. Nee. Nou, dan praat ik wel verder. Hè. Maar het is een activiteit van Staatsbosbeheer. Het begint om 10 uur in het Horsterwold. En wil je mee? Kost €9,95. En dan moet je even vooraf reserveren via de website van Staatsbosbeheer. Maar ik denk dat het heel bijzonder gaat worden. Nou, een ander linkje met de Tweede Wereldoorlog is een dijk en een natuurgebied. De Rotterdamse Hoek. En de naam van de Rotterdamse Hoek is afkomstig vanwege het bombardement wat er was in Rotterdam in 1940. En het puin van wat daar lag, via schepen, is dat vervoerd helemaal naar de Noordoostpolder. En een aantal dijken in de Noordoostpolder zijn gemaakt van puin uit Rotterdam. En de polderwerkers die daar aan het werk waren, die hebben de naam bedacht Rotterdamse Hoek. Zodat iedereen weet van dat gebied gemaakt is met puin uit Rotterdam. Dus als je daar gaat graven, dan zou je nog wat tegen kunnen komen. Dat zou best kunnen. Ja. Dus dat wil ik niet aanraden. Het is gewoon een heel mooi gebied. Want naast die dijk, er zit ook een hele mooie vuurtoren op. Die nog steeds overigens werkt uit 1950. Is er dan ook een heel mooi natuurgebied. Waar je gewoon heel mooi kan wandelen. Waar je diverse vogels kunt tegenkomen. En als je daar begint te wandelen, kom je uiteindelijk uit op die dijk. Ja, en dan heb je ook een mooi uitzicht over het IJsselmeer. Maar dat is wel bijzonder, want het bombardement dat heeft natuurlijk eigenlijk Nederland op de knieën gedwongen in 1940. Ja. En dat heeft dus toch nog iets moois voortgebracht uiteindelijk. Ja. Ik vind het lastig om dat zo te zeggen natuurlijk. Maar want wat daar gebeurt is natuurlijk dramatisch. Ja. Maar uiteindelijk is dat puin, daar is het wel iets mee gedaan. Is er nog een herdenkingspakket daar? Of? Volgens mij wel een soort pakketje. Oh. Maar niet specifiek in ieder geval. En ik kende het verhaal niet. En een collega vertelde mij dit verhaal. Dus ik denk een mooie link in ieder geval met het thema wat dit weekend plaatsvindt. Nou, dat ging over de oorlog. Maar we hebben natuurlijk ook de bevrijding. En waarin we dat vieren met z'n allen. Dat we vrij zijn. En wat is het leukste eigenlijk voor kinderen om vrij te zijn, is gewoon vrij buiten spelen in de open lucht. Het wordt wel koud. Ja, hoorde ik net ook van de weerman, dus trek wel je jas aan. Ja, dat gaat niet meevallen, nee. Maar in Flevoland hebben we een aantal mooie speelbossen. Mooie, waar je echt heel leuk kan spelen. Ik zeg wel eens tegen journalisten die we hebben geleid van in Flevoland kan je eigenlijk spelen voor gevorderden. Want je hebt een aantal plekken, dat heb je niet in de rest van Nederland. En ik pik er een aantal uit. En dan begin ik bij het Belevenissenbos in Lelystad. Ja, dat is het grootste speelbos van Nederland. En 40 hectare groot. Kun je ook gratis bezoeken. En je hebt bos, heide, maar ook een aantal van die survival hindernissen. En voor kinderen is dat natuurlijk geweldig. Ze zeggen ongeveer vanaf 6 jaar is dat te bezoeken. Ik denk dat de vaders en de moeders het ook nog wel interessant vinden. Ja, wij zouden dat ook gewoon mogen? Zeker weten. Ik ben met mijn nichtjes daar geweest laatst en ik heb ook meegedaan. Dus geen probleem. En een ander speelbos is Klimbos Fun Forest in Almere. En wat daar heel bijzonder is dat je daar de langste tokkelbaan van Nederland hebt. Dus met zo'n ziplijn dat je dan van de ene kant van de andere kant. Dat is nog best wel pittig. Dat is best wel pittig. Kan ik uit eigen ervaring ook vertellen. Oh, dat heb je ook al uitgekregen. Ben je ook in het water gevallen? Ik ben niet in het water gevallen, want gelukkig zit je goed vast. maar het einde van het hele parcours wat je daar doet, maak je ook nog een vrije val.
En dat is een vrije val van 13 meter hoog. Hm? Nou, ik heb een beetje hoogtevrees, moet ik zeggen. Maar ik heb het gedaan. En ja, dus leuk voor kinderen, maar ook leuk voor de ouders, denk ik. Nou, en tot slot, Nettel, de Wildste Tuin in Krachenburg. Want daar heb je een hele grote bamboe jungle. Van meer dan 12 voetbalvelden lang, of groot eigenlijk. En ja, daar kunnen kinderen tussen het bamboe gaan spelen. Dus ja, het wordt koud, maar toch zou ik zeggen, ga er lekker op uit dit weekend. We kunnen de tips nog nalezen op visitflevoland.nl. Helemaal goed. Leon Visser, dankjewel.